Ik sta vandaag op de Willem II-singel en in een pand hier achter mij, neven de AJ Rabobank, daar komt een Toon Hermanshuis. Het was al langer bekend dat het al zou komen. De locatie werd vandaag bekendgemaakt. Remun kreeg een Toon Hermanshuis en dat werd hier gevestigd. Dit pand neven het AJ Rabobank kantoor moet vanaf 2015 in gebruik zijn als inloophuis voor kankerpatiënten. Hier kunnen ze meedoen aan activiteiten om zo in contact te komen met andere mensen met dezelfde ziekte. We hebben een hele grote groep vrijwilligers die bezig is met een projectplan. En die werkgroep huisvesting heeft meer dan 20 panden in Remun bekeken. En uiteindelijk zijn er 3 panden boven komen drijven, waarvan dit de nummer 1 is geworden. Waarom is dit pand het beste gevonden? Het pandje heeft heel veel eigenschappen in zich die passen bij een Toon Hermanshuis. De ligging van het pand is op zich al heel bijzonder omdat het dicht bij het openbaar vervoer ligt. Maar eigenlijk ook toch niet ver weg ligt van een ziekenhuis, maar uit de klinische omgeving weg ligt. Daarnaast is het een pand met heel veel mogelijkheden om de groei van het Toon Hermanshuis de komende jaren ook echt gestalte te geven. En een derde aspect wat heel belangrijk is, is dat het een sfeer heeft van een huis. En daardoor de huiselijke sfeer die een Toon Hermanshuis nodig heeft, ook kunt hebben. De locatie werd op een persconferentie bekendgemaakt die plaatsvond in het hoofdkantoor van Rabobank Remun-Eg. En dat was niet zo'n rijen. Het pand waar het Toon Hermanshuis komt is namelijk eigendom van de bank. In het verleden hebben we dat pand ooit aangekocht met het oog op mogelijke uitbreidingen. Dat hebben we ook tijdelijk ooit gedaan, daar hebben ze een callcenter ingezeten. Maar in de huidige tijd is het pand niet meer voor ons eigen bestemming nodig. We hebben een tijdje door City Management bijvoorbeeld ingehad, tot voor kort. En nu Toon Hermanshuis. Ik moet zeggen, het initiatief dat heeft ons ook vanaf het eerste dag letterlijk in het hart getroffen. Het is toch een stukje uitbreiding van het zorgaanbod in het Midden-Limburgse. En als je ziet hoeveel mensen geconfronteerd werden met de ziekte kanker, persoonlijk dan wel in de omgeving, dan weten we ook dat er een enorme behoefte is. En als Rabobank willen we dat heel graag, ons coöperatieve steentje aan bijdragen. In Nederland zijn er op tal van plaatsen inloophuizen, maar in Midden-Limburg was er dus nog geen. Het huis in Remun kreeg een regionale functie. Ja, Toon Hermanshuis is zo'n 15 jaar geleden ontstaan in Sittard. Daar is Mart Martens de initiatiefnemer van geweest. Een vriend van Toon Hermans, die daar het eerste huis heeft gesticht. Langzaam maar zeker heeft zich dat uitgedijd. Inmiddels zijn er in Nederland 15 Toon Hermanshuizen. En in Limburg zijn er met Remun erbij 6. We hebben nu afgesproken in een intentieovereenkomst dat de komende 5 jaar dat ze het pand om niet ter beschikking kregen en wie dat juridisch en fiscaal allemaal in elkaar gehecht moet worden. Nou, daar gaan nu de deskundigen zich nog over buigen. We hebben in ieder geval vrij snel geacteerd nadat de behoefte kenbaar werd gemaakt, nadat de partijen bij elkaar kwamen. Dus het belangrijkste begin is gelag. We gaan het gewoon doen en de inkleuring daarvan, dat gaat ook komen. Het huis gaat er komen nadat we dadelijk een bouwkundig onderzoek hebben gedaan, een analyse hebben gemaakt om te kijken wat in de aanvang in investeringen nodig is. Dan moeten we natuurlijk ook geld voor vinden nog. Dat ziet er heel goed uit, maar dat moet wel geregeld zijn. Onze ambitie is om in het 4e kwartaal in elk geval te kunnen vertellen dat we begin 2015 uiterlijk de deuren kunnen openen.